stofje in de flauwekul. Dan heb je dus aangelopen. Willem! Doe het aan, raad voor te knippen. Hé, hey, hey, hey. Je bent gestoten. Ik je. Dat is een effeur. Hé! Jongen! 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 In de Velmerslongen verleving ook ongeveer hier. En het Rumburgs kampioenschap heb je toen gehad. Maar ik heb gans Zittert verbaasd, maar niet alleen Zittert. Gans Nederland verbaasd bij het Nederlands kampioenschap. Marswedstrijden in de vierde divisie. En wat natuurlijk voor mij moet wijden, is dat je 87,14 punten hebt gehad. En dat is natuurlijk geweldig vuil. Zelfs zes meer dan de tweede, moet ik dat zeggen. David, ga weg. Stichting Vrienden van Sint-Josef best wel een aardige functie ook binnen het radenclub. En voor ons maken natuurlijk heel veel goed dat we ook kunnen zien dat datgene wat we hier aan geldelijke bijdrage geven, dat dat ook in het resultaat omgezet wordt. Dus wat dat betreft, meneer de voorzitter, moet ik het u als eerste feliciteren. Want je zit nog te kunnen even opsteken, alle tikken kreeg, alle complimenten kreeg. Het is fantastische prestatie en ik kijk dan ook naar Jan. En ik denk dat even een truc in de tijd waar ik voorzitter word. En ze kwam zo'n 6 jaar geleden toen eigenlijk, ik mag dat zeggen, de zaken niet op zijn volk ook. En er waren een paar trouwe leden die zeg maar, te volk gehouden. De worstelpie, ik heb denk ook nog gedacht van, Jan moet best mee bezig, maar hield ze de godsnaam vol, maar toch heb ze doorgebeten. Er zijn een aantal ouders geweest, van kleine bestuurzitten geweest, die zich ook te drongen hebben gezet en zeggen dat kind weet dat moet groot worden. En we zien dat toch, na 14 jaar, hè, dat ze er dus weer een Nederlands kampioenschap hebben gehad. Dus wat dan wat ik compliment natuurlijk aan u, maar zeker ook aan de jongens en meisjes die
ja, dat toch allemaal gepresteerd hebben. Die was hele jeugdige geleden in een grote competitie hebben metgewerkt. Limburgs kampioen, Nederlands kampioen, Wils nog meer. Nou, we zijn natuurlijk niet met een eigen handje gekomen. We zitten voor zijn penningmeester neer van de stal. Ik moet zeggen, normaal als we dan met vragen, dan kijk ik altijd een beetje zoer. Dan ga je de rechten stellen. Ja, en dat deed ik lastig. Maar ik moet zeggen, dit noemen we wat heel erg merk. Het tweede enkele bezig heeft een verloop bezig. Wat ik dacht aan jou wil vragen om op te maken en verder is het op steeds. Natuurlijk, voor u allemaal, heeft er nog iets speciaals bezig. Bezig aan het zeer bioscoop. Wat je samen hebt, wil de bekansen gebeuren, dat ik er samen heb gekomen. Maar dat je gewoon nog het samen hebt om dat verder te zetten, wat je aan de gooi ziet. Ja, maar ik denk even de verder met de vragen om de enveloppende vangst te hebben namens de stichting Vrienden van Sint-Josef. Voor het drummen van de Harmonie Sint-Josef Center. Een check ter waarde van 2000 euro in verband met het behalen van het Nederlands kampioenschap in de vierde divisie besteed aan Vrienden Harmonie Sint-Josef. Dank u wel. Een marsgedeelte afwerken. En die mars gaat het niet alleen om de muziek, maar ook wordt gekeken of ze netjes een marine-ups, of ze een moor-ups, wie ze bochten-ups, wie ze kerstkanten. Moest je gewoon een keer gezien hebben. Dat is echt vakwerk. En de vakman is dat nu gewoon bereid is. Jacques Keren. Jacques, hartstikke bedankt voor jou. De woord aan het applaus van de jongens die ze het gewaardeerd hebben. Dat hebben allemaal hartstikke gewaardeerd. En de volgende leerling heeft ook absoluut nog eens goed voor die links programma. Dank je wel.